Toen, onder moeders hoede. Moeder zei nooit veel. Ze knikte. Voetjes lekker in de droogbak, achteraan de Leuvense stoof. Met een puffende waterketel en gietijzeren pot dampende koffie erop. Bij bezoek hoor ik moeder nog zeggen. Er staat verse koffie op de stoof. Van gisteren zijn ze er nooit bij. Soms werd het thuis al eens geroepen. Gepraat nooit. Elke waarom-vraag kreeg ons antwoord daarom. Of omdat ik het zeg. Ontspanning en samenhorigheid op de dorpel van de buren, al roddelend. Naast zijn eigen kruisje, elk huisje zijn eigen beerput, die soms als laatste ademsnik werd gebruikt. Ga zitten als wc-papier. Geen enkel overbodig meubelstuk. Eten kopen op de proef, tot het volgende kindergeld kwam. Elke morgen het spek. 'S Avonds het vet op de boterham. Met bruine suiker en de koffie van deze morgen of gisteren. Slapen met je handen boven de dekens. Masturberen was slecht voor je rug, je ogen, je ziel. Gluren als je zus een bad nam was mieters. Dokters te spelen, ontdekken en experimenteren met het andere geslacht. Op zolders, in de velden, in ooimijten en schuren. Tabak rookte men niet alleen, hij werd ook gepruimd. De creamcar reed het ijs de straat in, niks geen diepvries in de garage. Brood bracht men met een triporteur. Melk kwam rechtstreeks van de koe. Kippen en varkens liepen nog vrij rond, tot nonkel ze slachten. Paarden trokken ploegen, maaien en ooien op het veld, alles met de hand. Toverballen, neuzekes, speksjes, gummekes, zuurtjes, smaakten nog. Kleur, geur en smaakstoffen waren nog niet belangrijk. De tijd van de 8-uur-moeier, van bedelaars en leurders met een houten been, waar er straten voor omliep. Dromen kon nog, over iets wat je niet had en ook nooit zou hebben. Het vuurke stook op de openbare stortplaats leek nog niet kankerverwekkend. Nieuwe kleren bestonden uit afdenkertjes van grote broer of zus, soms ook van tante Staanske of van de zusters van de bedelorde. De maandverbanden stonden aparte week in een metalen emmer. Het overige wasgoed ging wekelijks in een grote ijzeren kuip. Zaterdags kreeg iedere wasbeurt in diezelfde grote koude kuip. Als er al stroom was, met bovengrondse leidingen, viel deze vaak uit. Evenmin waren er overal waterspuitende kraantjes te vinden. Water moest opgepompt of geschept worden uit je eigen gegraven waterput. Of je moest de straten voor omlopen naar de stadspomp. De grachten en de beekjes die overal het landschap doorkliefden, deden dienst als riool en als schaatsplaats in de winter. En toch, hoe tegenstrijdig het vandaag ook lijkt te zijn, je kon toen in de open riolen ook zwemmen. Ach, hoe ouder we worden, hoe meer we hebben, hoe minder we mogen. Het is plots allemaal slecht. Kankers, hart- en vaatziekten, ziekte van Suus en Piet. Hoe gezonder alles wordt, hoe ongezonder en gecompliceerder het leven en alles eromheen er gaat uitzien. Leven de spreuk, wat niet weet, wat niet deert. Gezond of niet, moedersbescherming is alles wat telde. Moeders, ook knikkende, hebben steeds gelijk, dwars door alle tijden en over elke wetenschap heen.